Mijn grote broer bracht me mijn muziek bij. En die rol werd vreselijk mooi overgenomen toen ik ging studeren. En ik woonde in Wageningen op een sterflat. En een van die drie vleugels, dat noemden we een afdeling. En dat deelde je met z'n achter de keuken. En in onze afdeling deelden wij van alles. We zaten heel vaak bij elkaar op de kamer. En het was een hele fijne tijd. En ik had daar dus gewoon een heleboel grote broers. En een van hen, Kees, die liet mij vaak muziek horen. En ik zat heel vaak op zijn kamer te luisteren. En dan liet hij heel voorzichtig de naald op zijn plaat zakken om mij iets te laten horen. Zei, moet je dit eens horen? En hij bracht me Peter Gabriel bij. Die kende ik al van Salisbury Hill, wat ik geweldig vond. Maar hij had nu net een nieuwe LP. En die was heel bijzonder, want er zat oerwoudachtige klanken en ritmes in. Natuurlijk The Rhythm of the Heat. Maar Kees vond San Jacinto zo mooi. En dan zei hij, moet je dit stukje luisteren. Als hij zingt, I hold the line. Dan hoor je daaronder een hele diepe lage dreun. En ik kan dat nummer dus niet meer horen zonder elke keer weer opnieuw die dreun te horen. En natuurlijk is dat mijn favoriete nummer van Peter Gabriel. En we zijn zelfs naar een concert geweest. Terhout Werchter, 1983. Denk ik, heb ik hem gewoon gezien, live. En toen raakte ik hem een beetje kwijt. Want in de jaren 90 had ik kleine kinderen en helemaal geen tijd om met muziek bezig te zijn. En wat we toen wel hadden, was een computer. En dat was heel bijzonder, want daar kon je van alles mee. En er zaten computerspelletjes in, die niet veel meer waren dan point en click. Je moest met je muis over dingen en als er iets bewoog kon je klikken en dan kreeg je een kleine animatie. Maar dat was eindeloos leuk, want het was een verrassing wat er zat. En ze werden steeds de animaties werden steeds mooier en de tekeningen werden ook steeds beter. En dat was iets wat ik met mijn kinderen kon delen. We konden daar eindeloos van genieten. En natuurlijk moesten artiesten meedoen. Met die mode. En een aantal van hen hebben ook spelletjes, zeg maar, gemaakt. En Peter Gabriel ook, maar die van hem was heel bijzonder. Want de werelden die hij in dat spel had gemaakt, waren gemaakt door kunstenaars. Dus dat waren gewoon ook hele mooie, bijzondere werelden om doorheen te lopen en om te klikken. En je kon samples vinden. Als je goed zocht. En dan bewoog iets. En dan als je klikte, dan werd er een sample down geladen. En dan kon je naar een plek waar je met die samples kon mixen. En het grappige is dat ik dus de muziek uit die tijd alleen maar van die samples ken. En dan was er bijvoorbeeld eentje, Come Talk To Me. Dan was er eentje, Boeklaai, Boeklaai. Die is van Shaking the Tree. En In Your Eyes. Een hele lage diepe. The Light, The Heat. Komt ook uit In Your Eyes. En toen zag ik nog weer veel later. Zag ik een concert. En ik heb hem live gezien. Maar dit concert is veel mooier dan wat dan ook. Het is een van de mooiste concerten ever die ik gezien heb, niet zelf, maar op film. En ik spaar ze, dus ik heb deze ook gekocht. Het concert is het mooiste Peter Gabriel concert ever en één van de mooiste concerten überhaupt ever is Secret World Live Tour. En ik wil daar het laatste nummer van laten horen. Heel lang is mijn favoriete nummer geweest. Shaking the Tree. Want dat heb ik in het begin van mijn transitie heel vaak gespeeld. Want daar zit It's Your Day, A Woman's Day in. Oh, en wat ik zo bijzonder van dit concert vind, is de energie die erin zit. Die mensen hebben zo'n plezier met elkaar. En die stralen zoveel heerlijke energie uit. En het nummer Sledgehammer, wat ik
eigenlijk een heel saai nummer vond, wat veel te recht toerecht aan naar al die bijzondere ritmes, is in dit concert geweldig. Want hij heeft een dansje met zijn vaste gitarist en zijn bassist. En op een gegeven moment spurt hij het voorste podium op. Er zijn twee podiums die met elkaar verbonden worden door een smal stuk. En die twee podiums zijn rond. En op een gegeven moment rent hij naar dat voorste podium. Als Sledgehammer echt goed op gang komt. En dan heeft hij zo'n mooie mannelijke stoere sexy, zelfs energie. En het bijzondere is, ik vond vroeger mannelijke energie vreselijk. Want ik dacht dat ik zelf man moest zijn. En ik voelde me vreselijk mislukt als het over mannelijke energie ging. En nu kan ik als vrouw naar mannelijke energie kijken. En nu vind ik het sexy. Ik vind dat zo bijzonder. Ik vind hem geweldig op dat nummer. En hij maakt ook seksuele bewegingen. Het nummer is ook seksueel getint. En ik vind dat fantastisch. En Salisbury Hill speelt hij op datzelfde podium. En daar heeft hij een hele krachtige mannelijke energie, maar die is heel zacht. En dat is mooi, want Salisbury Hill is natuurlijk het nummer dat hij schreef toen hij wegging uit Genesis, uit het circus waar hij in gevangen zat. En die vrijheid zie je ook in dat nummer. Dus dat is een hele mooie mannelijke zachte energie. Maar sowieso met z'n allen hebben ze een fantastische energie. Ze genieten van elkaar. En wat ik zo leuk vind, hij heeft overal in elk nummer zitten dansjes. En die zijn zo mooi en zo leuk en zo lief. Bij Shaking the Tree dansen ze rond de boom die ook echt daar op het podium staat. Wat ook fantastisch is, is Paula Cole, die heel mooi zingt, maar ook heel mooi is om te zien. En die geniet ook. Dat is de vrouwelijke tint in al die mannen daar op het podium. En die zingt Don't Give Up van Kate Bush natuurlijk. Dat zingt zij fantastisch. Wat ik laat horen is In Your Eyes. Dat is de uitsmijter. En ik laat het op een bijzondere manier horen. Want sinds een tijdje heb ik een soort tik dat ik kijk op YouTube. En een van de dingen die ik daar ontdekt heb en vreselijk leuk vind, is first time listening. En wat dat is, dat zijn mensen die luisteren naar muziek live. Tenminste, dat nemen ze dan op dat zij naar muziek luisteren. Die ze voor het eerst horen. En dan laten ze hun reactie zien, hoe ze dat vinden. En dat is natuurlijk fantastisch leuk. Want het is muziek die jij kent en die jij fantastisch vindt. Nou zie je dat iemand anders dat voor de eerste keer hoort. Wat jij dus nooit meer kunt. En je ziet in hun gezichten hoe dat binnenkomt. En daarna vertellen ze er ook over. En soms stoppen ze het even om te vertellen wat ze ervan vinden. Maar wat het mooiste is, is dat je hun gezichten ziet als ze die muziek horen. En ze zijn verbaasd, verrast, ontroerd, moeten huilen zelfs soms van dingen die jij ook zo mooi vindt. En nou snap ik waarom ik dat zo leuk vind. Want ik voel me Kees die de naald op de pick-up laat zakken. Van, nou moet je dit eens horen. En dan heel benieuwd is hoe ik dat vind. Dus de rollen zijn omgedraaid. Ik voel mij nu Kees als ik zie hoe mensen luisteren naar muziek die helemaal in mijn lijf zit en die ik helemaal fantastisch vind. En ik heb er eentje gekozen van een vrouw die zo ongelooflijk heerlijk expressief is in hoe ze dingen vindt. Ik denk ook dat ze daarom best veel succes heeft, want ze heeft een hele serie. Er zijn een heleboel mensen die dit doen en die daar zelfs hun geld mee verdienen. En ik gun het ze, dat is heel erg leuk. Degene die ik laat zien is van een vrouw die ongelooflijk expressief is. En heel erg van dit nummer ook geniet. En helemaal verbaasd is over de hoge stem van Paula Cole. En ook over het In Your Eyes. En later helemaal weggaat in het heerlijke, die mooie sfeer, die mooie energie die dat nummer heeft. Het is het laatste nummer en het is een prachtige uitsmijter, want ze pakken
alles uit. En het is, er zitten ook weer die Afrikaanse ritmes en muziek. En zelfs taal in. Het is geweldig. En het is heel leuk om dat samen met iemand te kijken die dat voor de eerste keer ziet en daar helemaal weg van is. Daar zet ik de link van onderin. En ik gun het je zeer om dit. Ik raad dit dus wel heel erg aan om dit te gaan kijken.